Amper sê ek iets. Daar met hom sê. Ek gaan nie daar sê nie. Man is bizar hier met de schrijvingssessie. We zitten voor Arne Bosman hier. En het is voor Curtis, Anthony en Deacon. Man is in zijn schrijfelement nou. En het is voor mij, ik is ook bizar om te schrijven, maar ik heb tijd gewoon niet voor jullie. Die behind the scenes van een great number. So, hou ons channels dop, gaan subscribe op ons channels. Arne Bosman, Art Nesto, C-Town, toen jullie week. Mac Christmas Mac Christmas Mac Christmas. En dan zou je dit maak je afgelopen. Oké, goed dat. Gaan op tegen mensen wie zo trekken, die met de trek en nieuwe trek wat gaan release worden. Je denkt mensen die mensen zien wat kijk onze twee songs. Het is op Spotify, het is op Quora. Je kan het gaan livestreamen, je kan het gaan uitchecken. Yang kaitik, yang disul dan kuah. Ah, betul loh. Oke, baca yang kaitik, yang disul dan kuah. Ah, betul loh. Yang kaitik, yang disul dan kuah. Ah, betul loh. Ik ja, wat? Ik kan het niet. Ik ben zo. Kijk, die bij het leukste wordt. Je vangen het dat je pik. Everything will be okay, baby. Wat is dat? Mijn bal is een plek. Mensen, rug kan niet meer. Hij raakt nu oud. Ik ga oud ouwens. No, we'll take our time, oh love. Speel een podcast voor jou? Take your panties off. Wat de effects pas beter bij mijn stem. Je kan wel laten zien verstaan. Nee, dat moet dat moet hij. Trial and error dat moet ik weer. Of dit jou basic, soos jou EQ, dit jou basic, dan is het voor en dan weet je vanaf tweak in het. Dus ik heb je templates maar en dan zei dit. Ja, ik heb deze een goed aan kan maken. Ja, ik denk dat het zo'n vocal zijn. Je noemt het een vocal zijn. Oké. Een vocal zijn of een vocal template. Mensen wat goed die goed ook. Ja? Only if you mean what you say, we can do what. Wat heb ik te laten zien? Hoe Command Z, zo aan. we can do it all on. In het ding is. Ik is shortcut is beter dan dat. Oh ja. Actually, nou wat is record als het die Ari. Ah, jongen. Only if you mean what you say, we can do it our own way. Sissa! No meer nou? Ik nee, luister keer dat zingen ze. Die autotune is obviously hoog. Je gaat hem obviously. Maar die autotune is Cactus. Links smooth man. Wat kan nog wel goed? En hij laat bij jou botik. bij jou wat bij je vibrato. Die dan maar, hij weet mooi met die vibrato's. Dat is ook omdat ik het zo love. Hij laat jou vibrato's Smooth klank. met je bal. Het klinkt zo lekker brown, eigen vibrato's. Maar ja. Only if you mean what you say, you can do it. Nog een tijd. Ik weet niet meer normaal. Laat ze wat je wil. Dat kon wel weer Dat is meer gelijk. Ja, ik ben wel excited voor je, is dat niet? Ik zeg niet waar nog hier record. Well, maar ik denk niet van reference. Only if you mean what you say,
We can do it our own way. No matter how far you go, I know we'll take our time on love. Hij zegt things dat ik ook kan maken. Ik laat het spelen met hem. Hij ziet things dat ik ook kan maken. Nice. Maar nog een beetje verrast. Hij take a panties off. Wow, ik dat is ook niet zo connect, man. Ik zoek op met gewoon net voor de logic, man. Ik is zoek op met gewoon net voor de logic, man. Ik is gewoon net voor de logic, man. Ik is eerlijk op steroids. Yes. Dat vond ik doen is Melodyne gewieren. Wat is dat? Melodyne. Nee, zie, mijn bro, dat klinkt nog voor mensen zo'n andere taal wat die samen praten. Inloop compressors, verschillende compressors die Kijk, hij tweede stukje van hij yes, chorus. Hij clipping tool die. naar command die daar wil doen. Oké, split on down is die, split die, split record, die. yes. Right, ik ga dus. Hij is nog in zijn eigen zone. Kijk. Hij is wel hard bezig om te schrijven. Is waar met zijn bezig?